Sa sjocht de oude eruit. Dit is de nije, de WINK, de winktrein. Vol technisch vernuft. Cabinedeur, dat is ook nieuw. Dus voor de machinisten kan hij zelf in en uitstappen zonder door het reizigerscompartiment te moeten lopen. Achteruit kijkcamera's, dus hij kan vanuit de stoel de vertrekprocedure doen. Oplaadpunten tussen de stoelen, een normale en een USB-aansluiting. De trein is zo modern dat hij haast geen skeerlijke stoffen uitstiet. Hij kan op elektrisch rijden, dus via de bovenleiding met de pantograaf. Momenteel rijden we nog via de dieselmotoren. De dieselmotoren kunnen er uiteindelijk uit. Dan leggen we dan batterijpakketten in de motorwagen, zodat we of onder de bovenleiding of via de batterij kunnen rijden. Ja, hij is nieuw. Hij is helemaal van deze tijd. Hij is voorzien van allerlei mooie snufjes voor onze reizigers en het biedt een fantastische werkplek voor onze eigen mensen. Nou, reisinformatiesysteem met de route erop. Tafeltjes. Handig voor de reiziger. Op het perron kun je al zien of er een zitplak is. Alle reizigers, alle in- en uitstappers worden door middel van sensoren vastgelegd. Dus ook tussen de bakken. En met die informatie kunnen we op de displays aan de buitenkant kunnen we laten zien of er nog voldoende zitplaatsen zijn, of ze bijna bezet zijn of volledig bezet. Mandje wordt de trein officieel in gebruik nam.